En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten, gitterbommend, gitterkaldermugend heer. Want de lui die kunnen praten toch niet laten, ook al zegt ze meestal niks geen zin als meer. Ja, dat samen zou ik maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. Heeft u de kerstboom al staan? Nee. Nog niet. En waarom nog niet? Ja, omdat het nog vroeg is. Nee. Nee. En waarom nog niet? Omdat eerst Sinterklaas geweest moet zijn. Ja. Bij u staat de kerstboom al. Ja. Maar is het niet een beetje te vroeg voor de kerstboom? Ja, maar ja. Ik vind het zo mooi, zo gezellig en zo leuk. Nee. En waarom nog niet? Heeft u de kerstboom al staan? Nee hoor. Nog niet? Nee. En wanneer komt de kerstboom wel? Nou, misschien een weekje of twee, anderhalve week van tevoren en eerder niet. Ik vind het nog te vroeg eigenlijk. Heeft u de kerstboom al staan? Nee. En waarom niet? Omdat we eerst op vakantie gaan. Nee, het is nog niet eens Sinterklaas geweest, dus en die gaat na Sinterklaas. Oh, dat is altijd de regel, na Sinterklaas pas. En hoe ziet de kerstboom er dan uit? Een kunstkerstboom. Nee, ik had het graag gewild, maar we hebben een kat sinds een jaar. Dat gaat hem denk ik niet worden. Die hangt in de kerstboom. Dus ik heb wel overal lampjes neergehangen. Heeft u de kerstboom al staan? Nee, nog niet. Nee. Nog niet. En wanneer is nou de juiste tijd om een kerstboom te zetten? Ik denk dat het voor iedereen verschillend is, wanneer je het leuk vindt. Hey, en hoe ziet uw kerstboom eruit? Eigenlijk een beetje wit. Met glasballen en met goudbruin eigenlijk, ja. En wat voor kerstboom heeft u dan staan? Meestal wel een echte. En ook dan met een kerststal, Jozef, Maria? Ja. En hoe gaat het kerstboom eruit zien? Groen. een echte natuurlijk, Noordman. Kunt u eens mij meenemen, hoe ziet uw kerstboom eruit als hij straks wordt opgezet? Gewoon een kunst, maar ik vind hem mooi. Leuk zeg, hey, veel plezier met Sinterklaas. Sinterklaas moet naar het ziekenhuis. Echt waar? Waarom dan? Omdat hij ziek is. Omdat hij ziek is? Maar denk je dat het wel goed gaat komen met Sinterklaas? Ja. Ik denk het ook.